De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u, o Christus. In de avond van de eerste dag van de week, toen de deuren van de verblijfplaats der leerlingen gesloten waren uit vrees voor de Joden, kwam Jezus binnen, ging in hun midden staan en zei: Vrede zij u. Na dit gezegd te hebben, toonde hij hun zijn handen en zijn zijde. De leerlingen waren vervuld van vreugde toen ze de Heer zagen. En nogmaals zei Jezus tot hen: Vrede zij u. Zoals de Vader mij gezonden heeft, zo zend ik u. Na deze woorden blies hij over hen en zei: Ontvang de Heilige Geest. Als iemand geen zonde vergeeft, dan zijn ze vergeven. En als gij ze niet vergeeft, zijn ze niet vergeven. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Wanneer er ergens een zaakje opduikt waarin duidelijk blijkt dat mensen tekortgeschoten zijn in hun taak, dan is het eerste wat er geroepen wordt: vertrouwen is blijkbaar goed, maar controle is beter. Er moet meer en beter gecontroleerd worden, zodat dit nooit meer kan gebeuren. En vervolgens worden er formulieren ontworpen, handtekeningen, vergunningen, stempels gevraagd om te zorgen dat het nooit meer kan gebeuren. Maar zo ontstaat er ook langzaam maar zeker wantrouwen. Gestold, geïnstitutionaliseerd wantrouwen dat het risico met zich meebrengt dat delen van onze wereld, van onze maatschappij, van onze samenleving langzaam maar zeker vastlopen in eigen procedures. 2 voorbeelden. Een leerkracht, een basisonderwijs, die vertelde mij: ik sta graag voor de klas, voor de groep, maar ik word af en toe moe van alle administratie die je bij moet houden. Als ik een zwakke leerling wat extra aandacht wil schenken, een beetje extra wil geven, dan moet ik op maandag al opschrijven dat ik dat op dinsdag ga doen. En daarna moet ik ook nog opschrijven wat ik concreet heb gedaan. Alles wordt geregistreerd, zodat alles gecontroleerd kan worden. Dat is in onderwijs, hoorde ik dit, maar ook in de zorg. In de tijd dat mijn moeder nog leefde, heb ik er vaak genoeg bij gezeten. Als de thuiszorg kwam en ze had haar keurig verzorgd, dan moest die verzorgster daarna elke dag nauwkeurig opschrijven hoe laat ze was binnengekomen, hoe laat ze vertrok, hoeveel tijd er was besteed aan verzorging, hoeveel tijd aan verpleging. En dan werden we ook als kinderen geacht om iedere dag opnieuw 2 handtekeningen te zetten. Alles werd geregistreerd, zodat alles gecontroleerd kon worden. En dan moeten we er vervolgens maar even niet aan denken dat er ook nog een heel legertje mensen is dat daarna weer aan het werk wordt gezet om die hele papierwinkel te gaan controleren. We sluiten onszelf op in een wantrouwende wereld waarin we leven en werken en krampachtig alles in hand proberen te houden. Maar we merken ook in de mate dat we dat proberen, dat we alles zo onder controle proberen te houden, dat datzelfde werk en leven ons net dreigt te ontglippen. Dat de ziel eruit dreigt te verdwijnen, dat het in elk geval nodeloos bemoeilijkt wordt. Controlezucht verkleint het vertrouwen in mensen onder elkaar. Verkleint vertrouwen in de ander, dat met elke bewakingscamera die geplaatst wordt, met elke tas die gecontroleerd wordt, weer opnieuw een knauw krijgt en weer kleiner wordt. Omdat we gaan denken wat 1500 jaar geleden al werd gedacht: homo homini lupus est. De ene mens is als een wolf voor de ander. Kijk uit, want de ander kan je bedreigen. Kijk uit, want de ander kan je bedriegen. Wantrouwen dat de geest van onze wereld vergiftigt.
En het kan geen toeval zijn dat met het loslaten van ons geloof, met het basisvertrouwen in God, die oude houding dat een ander niet te vertrouwen zou zijn en dus gecontroleerd moet worden, juist zo sterk naar boven komt. Dat mensen elkaar en zichzelf gaan opsluiten en afsluiten uit angst voor de ander. Dat ze zich verzekerd willen weten door een getekend papiertje over een extra dievenklauw op de achterdeur. Zichzelf of een ander opsluiten voor en afsluiten van de buitenwereld. Dat is precies ook wat de apostelen doen met Pinksteren, tot de dag dat Pinksteren aanbreekt. Angst en wantrouwen voor de ander hielden hen achter gesloten deuren. Net zoals wij elkaar en onszelf soms kunnen opsluiten en afsluiten voor elkaar. Achter gesloten deuren, op allerlei manieren. Een letterlijk gesloten deur, een gesloten deur van ons hart. En dan horen we het Pinksterverhaal dat op het eerste Pinksterfeest de kracht van Gods geest die menselijke kleingeestigheid overwint. En dat levert bevrijding op. De apostelen durven weer. Ze ontvangen Christus vrede in hun hart en weten, dit is het vertrouwen dat God in ons uitspreekt. Het vertrouwen dat het leven duurt, dat we het leven krijgen om het te delen en niet om het angstig voor onszelf te houden en te beschermen met gebalde vuisten, maar juist met open handen verder te geven. En ze spraken de taal van alle mensen, ieder in de eigen taal, hoorden we in de lezingen. Zeker, die taal van mensen is een taal waarin fouten worden gemaakt, een taal van mensen die zwakheden kennen. Maar meer en sterker dan de zwakheden uit de menselijke taal is Gods woord dat tot ons komt in de Heilige Geest, die mensen vertrouwen geeft en bij elkaar brengt. Gekregen, gewonnen, herwonnen vertrouwen in het leven dat mensen bij elkaar wil brengen en wil houden in Gods naam. Gods geest die mensen kracht geeft om ondanks de krassen en de deuken die iedereen in het leven oploopt, toch in Gods naam te leven en elkaar te vertrouwen. Daar is de geest van Pinksteren, waar wij ook in onze tijd zo'n behoefte aan hebben en kennen. En we mogen ons geroepen weten als christenen om vanuit die geest te leven en hem ook uit te dragen in de wereld om ons heen. Amen.